Ik ben Tom Drachtstra, 31 jaar van D66 in Heerlen, lijst 9. We hebben de afgelopen 4 jaar in het college ook gezeten, in de coalitie gezeten. Hebben we volop ingezet op onderwijs. We hebben onder andere nu gerealiseerd dat Maastricht University naar Heerlen gaat komen. Allereerst met een opleiding met Urban Sustainability. En hopelijk dadelijk ook met meer studenten, ook met een faculteit, midden in het centrum van de stad. Dat is de bedoeling op de promenade. Dus dat gaat natuurlijk een hoop levendigheid dan ook weer terugbrengen. En we hopen ook op een mooie samenwerking tussen de Brightlands campus en de universiteit, maar ook bijvoorbeeld dat Vista daarop gaat aanhaken, Zuidhogeschool, de RWTH die er ook al ligt, de Universiteit van Aken. Dus dat zou heel erg mooi zijn als we dat in het centrum van onze stad kunnen gaan creëren. Daarnaast hebben we ook volop ingezet op het Willemskwartier. Dat is eigenlijk de noordkant van het Maankwartier, waar eigenlijk die verbinding zeg maar, tussen het Maankwartier en de noordkant niet zo heel goed gemaakt is. Daar maken we stappen in. En we hebben in het Willemskwartier hebben we nu al bijvoorbeeld een vergroening hebben we ingezet. En we gaan ook het hele Willemskwartier verder ontwikkelen, zodat dat ook een mooiere plek wordt om eigenlijk zeg maar samen te komen. En ook de Winkelstraat, de Willemstraat, dat die ook verder tot bloei kan gaan komen. En daarnaast is natuurlijk ook een heel belangrijk onderwerp in Heerlen dat ook veel meer woningen moeten gaan bouwen. En we hebben in de afgelopen tijd zijn er al best wel woningen gebouwd, zeg maar. En er zit best wel wat ingepland. En dat moeten we in de komende tijd ook gaan realiseren verder. Duidelijk. Ja. En wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Ja, dus inderdaad vooral dat wonen. Hè. We hebben als D66 gezegd dat we minimaal 2000 woningen willen gaan bouwen de komende tijd. Omdat we als Heerlen ook willen groeien. Maar we willen dus ook juist ook een bepaald segment woningen. We willen ook meer woningen in het midden- en hoogsegment. Dus je ook betere gemengde wijken gaat krijgen. Maar ook dat we woningen voor ouderen ook meer gaan bouwen. Meer levensbestendige woningen. Zodat ouderen nu vaak nog in huizen wonen, meer kunnen gaan doorstromen. En zodat ook de starters zeg maar, juist in die huizen kunnen gaan wonen. Zeg maar. Daarnaast is het ook heel belangrijk dat onderwijs, wat ik net al benoemde, om dat verder te gaan inzetten. We hebben daar ook wat stappen in gezet, maar er moet nog een hoop gebeuren. Daarnaast gaat ook het Grootjescollege naar de binnenstad komen. Dus er zijn nog best wel wat ontwikkelingen die op het gebied van onderwijs waar we volop willen inzetten. We willen ook bijvoorbeeld de islamitische basisschool gaan uitbreiden. Die krijgen best wel veel leerlingen. En daar moet ook nog wel wat uitbreiding gerealiseerd worden op de hele baan. Wat natuurlijk ook belangrijk is, als je meer woningen gaat toevoegen en ook het centrum gaat ontwikkelen, dan wil je natuurlijk ook zorgen dat je genoeg werkgelegenheid hebt. En dan heb je dus die Brightlands campus nodig. We willen verder gaan inzetten op de medische logistiek, op artificial intelligence. Want daar is de Brightlands campus, zijn we daar heel veel mee bezig. En daar kunnen we dus ook zeg maar, dat verder ontwikkelen en hopelijk ook samen met de universiteit en met al onze onderwijspartners in de stad. Nou, dan vertel nog eventjes, waar moeten ze op stemmen aanstaande woensdag? Op 18 maart, komende woensdag, stemt D66 Heerlen, lijst 9, Tom Drachtstra.